Het kabinet is gecharmeerd van de Zeeuwse plannen voor het openbaar vervoer en trekt de portemonnee. Onze provincie krijgt 6 miljoen om het nieuwe plan van de grond te krijgen. En verder in het nieuws vandaag. Een slechte oogst dreigt de komende weken. En binnenkijken bij politici. Goedenavond. Een opsteken vandaag voor de provincie. Op een conferentie over vervoer in Amersfoort maakte staatssecretaris Vivianne Heijnen bekend dat Zeeland 6 miljoen euro krijgt om het nieuwe vervoersplan uit te voeren. Een plan met centraal gelegen haltes en bussen die niet meer door de dorpen rijden. Zeeland worstelt al jaren met het openbaar vervoer. Er wonen relatief weinig mensen, waardoor het moeilijk is om hier dag en nacht bussen te laten rijden. Erg vervelend. Ja, fietsen is niet erg, maar als het regent dan wil je liever wel gewoon de bus pakken natuurlijk. Daarom kwam er 2 jaar geleden een ambitieus nieuw vervoersplan. Vanaf 2025 gaan bussen vaker rijden op doorgaande routes. Ze rijden niet meer door de dorpen. Inwoners stappen op bij centrale bushaltes, ook wel hubs genoemd, buiten het dorp. En daar kom je dan lopend, met een deelfiets of deelauto, flextaxi of carpoolend. Met deze investering van 6 miljoen euro laat het Rijk zien dat ze het een waardevol plan vindt dat misschien ook voor andere regio's in Nederland kan werken. Het is de bedoeling dat we echt met startprojecten gaan beginnen in Zeeland om het nieuwe systeem uit te proberen, eigenlijk op te zetten, te ontwikkelen. Het Rijk geeft nu met dit forse bedrag ook steun aan het nieuwe vervoersplan van Zeeland. Dus wij gaan de komende periode kijken op welke manier we daarmee gaan starten en in welke gebieden. Ja, toch wel opgetogen Harry van der Maas op dat congres in Amersfoort, Ariane. Ja, nou, een man van 6 miljoen, hè, kun je wel zeggen. Dus ik voorstel dat hij opgetogen is natuurlijk. Jazeker. Nou, wat gaat er nou eigenlijk uitgewerkt worden? Ja, met het geld gaat de provincie proefprojecten draaien met het nieuwe openbaar vervoerssysteem. Allereerst op Schouwen-Duiveland en later ook op Noord-Beveland. En met het geld gaat ook de app ontwikkeld worden waarmee je als reiziger je reis kan plannen, boeken en ook betalen. Hè, waarmee je bijvoorbeeld dan de deeltaxi kan boeken die jou naar die hub, die centrale opstapplaats, net buiten het dorp brengt. Als je 6 miljoen krijgt, dan is het Rijk blijkbaar enthousiast. Ja, zeker. Zeeland is de eerste die dit systeem eigenlijk op zo'n grote schaal aan het onderzoeken is. En ja, het Rijk denkt natuurlijk ook deze vorm van vervoersarmoede, zoals je Zeeland wel kunt betitelen. Ja, dat heb je natuurlijk ook in andere plaatsen in Nederland, bijvoorbeeld in Limburg. En gaat het straks in Zeeland goed draaien, dan kunnen we dat ook op andere plekken in Nederland uitrollen. Maar ja, Floris-Jan, één ding is wel duidelijk, de Zeeuwen zelf, die zijn nog wat huiverig. Het nieuwe vervoersplan maakte meteen veel los. Vooral die centrale opstap buiten het dorp oogste veel kritiek. Dat is voor oudere mensen die van het bejaardenhuis komen. Ja, die moeten ongeveer 1 kilometer lopen. Nou, dat is, en vooral in de winter en als het slecht weer is, je bent strontnat voordat je tussen zit. We zijn het gewend om door krappe straatjes te rijden. We kunnen het en liever wel door de dorpen dan niet natuurlijk. Sowieso. Er zijn natuurlijk best wat vragen en soms ook wel wat zorgen. Hoe gaat dat dan precies? Nou, dit geld is met name ook bedoeld om niet alleen met de provincie, niet alleen met de 13 gemeenten in het Rijk iets op te zetten, maar juist ook met die reiziger, want dat is juist de bedoeling. De reiziger die moet uiteindelijk een positieve ervaring hebben bij het nieuwe systeem. En we zullen ook blijven verbeteren. Ondertussen, Ariane, de busmaatschappijen moeten hier natuurlijk ook aan mee gaan werken. Die zijn nog zelfs zo huiverig dat er nog geen enkele busmaatschappij wil intekenen op dat nieuwe buscontract. Ja, goed, het huidige contract voor dit huidige, het nieuwe, laten we zeggen, het systeem wat we nu hebben. Ja, Connection, het contract loopt af. Er zijn geen gegadigden, want er zijn toch weinig betalende buspassagiers. Dus geen aantrekkelijk contract. Nou wil gedeputeerde Harry van der Maas, die wil dus Connection bewegen om toch 2 jaar verder door te blijven rijden. Eigenlijk een beetje half-half, om ze misschien ook enthousiast te maken voor dat nieuwe systeem. Maar wat er ook gebeurt, vanaf 1 januari 2025 gaat in Zeeland toch in ieder geval voor een deel, het nieuwe openbaar vervoer gaat dat toch van start. Ariane, dankjewel. Een 28-jarige voetballer uit Terneuzen heeft een taakstraf van 180 uur en een voorwaardelijke celstraf van 1 maand gekregen. Begin dit jaar trapte hij een andere voetballer tegen het hoofd tijdens een wedstrijd tussen Grauw en HVV 24. Een doodschop volgens de scheidsrechter. De speler is geschorst door de KNVB.
De Westerschelde-ferry vaart de komende 4 weken een uursdienstregeling. De hoofdmotor van een van de schepen, de Willem-Alexander, krijgt een 24.000 uren beurt. De motor wordt daarvoor naar Dordrecht gebracht. En dus vaart de komende weken alleen de Prinses Maxima. En dan is er slecht nieuws voor de Zeeuwse boeren. De vele regen van de afgelopen weken zal flinke gevolgen hebben voor de oogst van verschillende gewassen. Als u zo om u heen kijkt, raakt u dan in paniek? Nou ja, goed, het is toch wel zorgelijk hoor. Want zeker als je nog heel veel aardappelen in de grond hebt zitten, ja, dat is toch meestal het verdienvermogen van een akkerbouwer hier in het zuidwesten. En ja, als je dan een gedeelte van je oogst in de grond hebt, ja, dan is dat toch wel een hele zorgelijke situatie. Kopzorgen dus voor de Zeeuwse boeren. Niet alleen de aardappelen, maar ook de suikerbiet, winterpeen en tarwe loopt gevaar. Komt gewoon omdat het echt te nat is. Enerzijds omdat de machines niet op het land kunnen, omdat ze misschien wegzakken. En aan de andere kant is het gewoon omdat de grond, ja, die is zo nat. En ja, dat zorgt ervoor dat die aardappelen allemaal besmeren en dat je ze eigenlijk niet op een fatsoenlijke manier uit de grond krijgt. En dus dreigt er minder inkomen voor de boeren. En dat is niet alleen in Zeeland het geval. Het is niet alleen hier in het zuidwesten in Zeeland, maar het is eigenlijk, zien we in heel Europa hetzelfde beeld. Er is een kans dat een frietje straks wat duurder is. Maar dat is nu nog niet het geval. Wie overweegt om nog een vaccin tegen het coronavirus te halen, kan vanaf volgende week zonder afspraak terecht bij de Zeeuwse priklocaties. Dat meldt de GGD. Op dit moment wordt de coronaprik aangeboden op 35 plekken in Zeeland. De Zeeuwse afdeling van de GGD is overigens tevreden over de opkomst tot nu toe. Vrijwilligers van de stichting Kerk in Actie zijn vandaag in Middelburg druk bezig geweest met het klaarmaken van de collectebussen om geld in te zamelen voor kinderen in Oekraïne. Vorige keer haalden de 300 Walchelse collectanten het meeste op van heel Nederland. Zolang de noodsituatie daar is, blijft het onze aandacht vragen en willen wij daar wat aan doen. We kunnen heel erg druk met onszelf bezig zijn en dat is allemaal prima, maar je moet ook om je heen een nuttige rol kunnen vervullen. En daar zijn wij eigenlijk gemotiveerd voor. De stichting hoopt zo'n 25.000 euro op te halen en zo de kinderen psychische hulp te kunnen bieden. Het is wel nodig dat er ook hulp, ook nu nog, wordt gegeven aan juist de kinderen. En kinderen zijn eigenlijk altijd het grootste slachtoffer van een oorlog. Of dat nou in Gaza of in Oekraïne nu alweer bijna 2 jaar. Dus vandaar dat we die actie hier houden voor deze kindertjes in nood. Je kunt er niet echt omheen, de Tweede Kamerverkiezingen van volgende week. Op de kieslijst kan je het hokje van 28 Zeeuwen rood kleuren. Maar wie zijn die mensen achter de politieke standpunten? We gingen buurten bij 3 van hen. Hallo, ik ben Jacqueline van Deel. Ik sta op de lijst voor de VVD op plaats 25. Dit is je huis? Ja, klopt. En wat mij dan meteen opvalt, zijn alle eendjes hier. Ik ben fan van badeendjes, die spaar ik ook echt. Ze staan op mijn sokken. Je hebt er echt heel veel, hè? Ja. Dus ik vind het ook leuk dat ze overal vandaan komen, maar dit was de eerste. En als je dan hier thuis komt, wat is dan de plek waar jij gaat zitten? Ja, ik ga altijd eigenlijk in de grijze stoel zitten. En ik doe mijn joggingpak aan, mijn badeendssokken. En ik ga lekker of mijn stukken lezen, of ik zit voor de tv en ik ga even Netflixje kijken. En dan kun je hier lekker ontspannen. Ja, heerlijk. Heb je nog advies aan Zeeuwen die straks de Tweede Kamer ingaan? Werk samen. Samen kan je wel het Zeeuwse geluid laten horen. Goedendag, Johan Hessing, lid van 50PLUS, kandidaat voor de Tweede Kamer. De enige kandidaat uit Zeeland, nummer 11. In uw hal hier in Axel zie ik gelijk 2 hele grote maskers hangen. Wat zijn dat voor maskers? Ja, die komen uit Gambia. Ik denk dat het een jaar of 20 jaar geleden is geweest. Toen ben ik een reis gemaakt naar Gambia. Ik was daar zo gefascineerd door. Dus ik heb die 2 maskers daar vandaan meegenomen. Nou, en die hebben hier een ereplaats in huis. Nou, de woonkamer. Ja. En dan zien we hier een hele boekenkast. Als ik een boek voor ontspanning neem, dan zijn het meestal thrillers. Dan pakt u niet taalgids voor een ambtenaar. Ja, inderdaad. Ja. Eigenlijk kan hij wel weg, maar ja, ik vind het zo zonde om hem weg te gooien. En wat zou u doen, stel u komt in de Tweede Kamer?
Nou, ik denk dat het belangrijkste is namelijk dat er aandacht wordt besteed aan de lokale problematiek. En dat men ook eens weet op een gegeven moment waar Zeeland ligt. Hallo, ik ben Willem Poppen. Ik sta op plaats 31 op de lijst van BBB. Ik had misschien wel een boerderij verwacht, maar dat is het niet, hè? Nee, dat is het niet. Nee, want het zijn twee B's, hè? Boer-burgerbeweging. Dus ik ben ook echt voor die tweede B bij de BBB terechtgekomen. Ik wilde graag een ronde tafel en dat heb ik 26 jaar niet gekregen. En nu staat hij er, want mijn vrouw is overtuigd dat een ronde tafel wel heel gezellig is om met elkaar te praten. Misschien is dit wel symbool voor de politiek, dat we meer rond een tafel moeten zitten met elkaar dan dat we elkaar moeten bevechten. Eén boek waar we echt dagelijks uit lezen, dat is deze. De Bijbel. De Bijbel, maar wel vanuit dat fundament, de Bijbel, wil ik ook graag gewoon vorm geven aan de politiek, handen en voeten geven aan de uitvoering die we met elkaar voorstaan. Hoe schat je je kansen in? Groot. In de komende 4 jaar, dan pak ik hem iets ruimer, loop ik wel de kans, heb ik een grote kans om in die Tweede Kamer terecht te komen. We begonnen met regen en buien, maar in de loop van de middag werd het droog. De flinke wind die bleef wel de hele dag. En morgen dan hebben we opnieuw een afwisseling van zon, wolken, buien. En ook de dagen daarna blijft het wisselvallig. En weet u trouwens al waar u op gaat stemmen volgende week woensdag? Nee, nou vul dan zeker even het Zeeuwse kieskompas in. Dat vergelijkt onder meer Zeeuwse thema's in verschillende verkiezingsprogramma's met elkaar. En uiteindelijk rolt daar dan natuurlijk een uitslag uit. Vind je dat schitterende kieskompas natuurlijk op onze site of in onze app. En daar staat ook al het andere Zeeuwse nieuws overzichtelijk op een rijtje. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een hele fijne maandagavond.